attention. And the senior ladies will overtake you. Please make some space. Nog 1, 2, 3 dametjes naar boven komen. Is het nog wat? En niet te vergeten dat Elma de Vries, als iedereen van de Neffelen Courant weer onder het bureau vandaan is, vertellen dat zij ook in 2009 nationaliteit is. Anders niet, we zagen net al de namen van de Française in het peloton van de junior A-dames. Die hebben we voor wat gaan wachten op al die mooie dingen die nog staan te gebeuren. Giulia Bonetti, Irene Palazzetti, Giorgia Bormida en Alessia Michel. Daar krijgen we de volgende paaspaasje. We hebben straks het spektakel van Steenwijk, de Ruurhonden. Natuurlijk dit. We hebben natuurlijk de Gobbelvaart in de waskracht en we moeten niet vergeten ook nog. Ja, powered by Elek op de wagen. Het vogel van Vieterolie. Gaan we dat allemaal bekijken. En het ronde wordt op 8. 8 left to go. Hoe zit het met Janita Willems-Krediet? Die is weer terug. Herenhuis inderdaad en Stien van Houten. In gezelschap van Rina van Boert uit Zwitserland. Rijden ook hun Europese kampioenschap, niet vergeten. Kijk hier naar de absolute Europese top. Le 3 au 7. Et on va se faire 2, 3,